feest bij de betellen meiwerkers en 130 vrijwilligers van RTV NOF. De streekomroep had als eerste in Friesland een nationaal karmerk gekregen. Doel daarvan is om de kwaliteit, de professionaliteit en het aanbod van lokale omroepen in Nederland te verbeteren. En dat betekent dat je aan eigenlijk alle eisen voldoet om een professionele omroep te zijn. Dus je hebt je redactie op orde met redactiestatuten. Je hebt je hele bedrijfsvoering heb je helemaal op orde. Het zijn echt hele zware eisen waar je aan moet voldoen. Dus het is echt heel bijzonder dat ik dat hier heb mogen uitreiken. De omroep van Achkarspelen, Dantumadiel, Noord-Eerst-Friesland en Tietjerkstradiel voldocht aan 20 strenge criteria die het opstelt binnen om zo'n erkenning te krijgen. Ja, enorm groot. Het is een bekroning op ons werk voor alle vrijwilligers en alle medewerkers van onze organisatie. Het is echt fantastisch. Hoe mooi is het dan om nou in de hand te hebben? Ja, dit is geweldig. Je bent weer hier voor het werk met de hele omroep. Ja, het is gewoon echt fantastisch. Omroep Friesland investeert al jaren in lokale omroepen, toch bijgelijks bij RTV NOF, meerdere journalisten in te zetten. Zo draagt de regionale omroep ook een steentje bij aan het beheljen van het kaarmerk. Een formule die het provinciaal uitrollen wordt in om zo meer nieuwsgierige lokale verhalen mee te kennen. We hebben ook gewerking met Omroep Zilt in Noord-West-Friesland en RTV NOF dus. En we hopen dat we met Radio Spannenburg in de Frieske Marren gewerking kennen. En dan zitten we nog maar een witte vlek, om het samen te zeggen, in het zuidoosten van Friesland. Maar idealiter zullen wij een nauwe gewerking hebben met alle streekomroepen in Friesland. Het kaarmerk van RTV NOF hield voor 3 jaar. Daarna wordt pensioen of het verlengd wordt in. En het wordt niet altijd opgepikt.